Toen zei ik van, maar weet je wat het is, Ger? Als je dat afspreekt en je zit nu in de finale. Ik zeg, iedereen wordt paranoïde hier. Als we één ding richting de poort horen, ik zeg, dan rent nog net niet iedereen erop af. Ik zeg, en moet je er dan niet voor gaan zorgen dat dat gewoon weer goed komt? Juist. Maar dat wil hij dan niet. En dan denk ik, maar waarom niet? En dan denk ik, kijk, want ik zit er dan ook tussenin. En natuurlijk zou ik al die Jesse's kant kiezen. Maar dan denk ik van Ger van, maar komt het je dan goed uit dat je nu ruzie hebt met Jesse? Want hij heeft vorige keer wel gezegd van, joh, meer, ik weet dat als ik, als ik zou willen winnen, dat ik jou en Jesse naar huis moet sturen. Nou, daar hebben we natuurlijk ook al gesprek over gehad dat hij dat zei. Mm-hmm. En nu... Dan komt dit. Ja, snap je? Dus het komt allemaal een beetje gek over. Ja, dat ik zoiets heb van, en dan... Heeft Gerrit nu heel de tijd over jou, terwijl ik dat eigenlijk gisteren met hem heb uitgepraat en dat hij eigenlijk ook nog begreep waarom ik dat gesprek aan ga. En dan rent hij nu, ik weet niet hoe het verhaal is begonnen, maar dan gaat hij dus nu naar Jesse toe en dan roept hij ja en je bent gestoord en je bent ziek en je beïnvloedt dat meisje en weet ik veel wat allemaal. Dan denk ik, joh, je kan veel over Jesse zeggen, maar hij is geen debiel. Ja, ik stond onder de douche. Ik zeg, Ger, kan ik heel veel spreken? Dus ik deed de deur open. Ik zeg, Ger, vind je mij dom? En toen zei hij, nee, hoezo? Ik zeg, nou ja, ik zag weer wat net. En wat zag je in de tent. En, huh? Wat zag je? Van Yes. De markt. Oh. Ja, dus, toen ben ik weer helemaal van slag natuurlijk. Ja. En hij zegt, nee, joh, ik vind je niet dom. En toen gaf hij een kus, liep hij weg. En toen kwam hij later weer terug. Vriend, vind je het goed als ik dat... Als ik Jesse daarover vertel, ik zeg ja, tuurlijk. Gewoon eerlijk zijn. Maar je hebt wel gezegd dat dat vanaf een briefje komt. Ja. Maar hoe kan je dan zeggen dat Jesse dom is? Dat Jesse ziek is. Het komt dan toch vanaf een briefje? Ja, of hij denkt misschien, dat daar zou ik toch van uitgaan dat hij ermee zit dat Jesse het mee geeft. Is dat dat briefje waarop staat van, lieve Merel geeft dit ook aan Jesse en Vrenny? Het was echt gericht naar ons drie. Ja, en over de tent en ja, dat is dat briefje. Ja, en dat begrijp ik dan niet, snap je? Kijk, zeg ik nu letterlijk tegen jou, joh, Ger, ik had gisteren gesprek met Ger. En Ger zei tegen mij dat hij je fucking dom vindt. En dan ga jij naar Ger en Ger komt naar mij meer, je bent fucking ziek. Dan heb je gelijk, dan heb je een punt. Maar komt dat bij een briefje vandaan? Ja. Waar is dat briefje? Die heb ik teruggegeven aan Jessie. Nou, weet je wat ik dan nu ga doen? Ja. Dat briefje ophalen, dan mag Ger alles lezen. Ja. Want daar staat dus allemaal shit op. Ja, dat lijkt me verstandig. Dan gaat Ger nu alles lezen wat daar op dat briefje staat. Wat een gezeik hier binnen, zeg. Waar is dat briefje? Geef dat briefje. Ik snap deze gast echt niet zo. We hebben een gesprek met Fren onder de douche. Ik zeg, dan gaat hij Yes ziek noemen, terwijl het vanaf een fucking briefje komt dat er staat. Ik ga nu heel dat briefje aan hem voorlezen. Weet je wat er met deze gozer is? Deze gozer komt het allemaal lekker uit. Tuurlijk. Ger. Luister. Dit komt allemaal van een briefje van. Lieve Merel, Jesse en Fren. Pas op met Gerrit. Hij is heel vals bezig. Tegen ik hoef niet te weten. Ja, maar ik hoor nu tegen, dat jij tegen Fren, of dat Fren tegen jou zegt van joh, vind je mij dom onder de douche?
Want dat staat op een briefje die wij dus met z'n drieën hebben gekregen van een bezoeker. Maar dan noem je Jessie van...